Duizenden Zeeuwen kunnen geen rijexamen doen. Het is donderdag 14 januari. Dit is Zeeland Nu. Het aantal wachtenden groeit met de dag. Zeeuwse gemeenten wel heel krap bij kas. En slim ondernemen of de lockdown omzeilen. Goedenavond. Het CBR Zeeland schrapte de afgelopen maand al meer dan 5000 Zeeuwse rijexamens. Het CBR volgt hiermee de coronamaatregelen van het kabinet. Het aantal wachtende examenkandidaten blijft maar oplopen. Wij houden plekjes vrij voor kandidaten van wie het examen is uitgesteld. En dat werkt zo, op het moment dat jij bijvoorbeeld maandag examen zou doen, dan kun je vanaf dinsdag jouw nieuwe examen inboeken. Zo krijgt iedereen een gelijke kans om een plekje te vinden. Maar we zien wel dat het zich opstapelt. We kijken dadelijk sowieso tegen een 190.000 examens en toetsen aan die we in moeten halen. Als je kijkt naar Zeeland, dan heb je het over ongeveer 1350 praktijkexamens en een kleine 4000 theorie-examens. Er komen elke dag ook weer nieuwe kandidaten bij die hun examen willen halen. Ja, dit gaat wel heel erg druk worden en dit wordt een kluif waar we nog lang naar zullen moeten kijken. Een van die examenkandidaten die nog eventjes op dat examen moet wachten is de 29-jarige Ottilie de Koning uit Middelburg. Zij had na 10 jaar eindelijk de moed verzameld om voor dat rijbewijs te gaan. Maar nu gooide coronaroute in het eten. 23 december had ik mijn tussentijdse toets. Maar die ging niet door. En dus doet Ottilie alles nog op de fiets. Ik word er ontzettend moe van. Ja, ik moet elke dag in het donker nu 's ochtends over het jaagpad naar Vlissingen fietsen. En dat komt me toch wel mijn neus uit, want het is nu ook toch best wel koud. Ottilie's tussentijdse toets, een onderdeel van haar praktijkexamen, werd door de lockdown verplaatst naar februari. Maar of die dan ook echt doorgaat, is nog even afwachten. Daarnaast zijn rijlessen ook gecanceld. En examen doen zonder eerste lessen, dat ziet Ottilie niet zitten. Ik ga niet onvoorbereid, dan heb ik weet ik veel 1,5 maand geen auto gereden. En om dan in één keer met een examinator in een auto te stappen, dat durf ik niet hoor. Nee. Heb je dan nog wel een beetje moed in? Want ja, nu les je niet, je hebt geen tussentijdse toets gedaan, examen moet ook nog. Hoe is het vooruitzicht? Ik vond het wel heel jammer. Ik was er ook al wel klaar voor, weet je wel. Ik had er echt zin in. Ik dacht, ja, ik kan het. En ja, toch weer even wachten. Maar goed, er zijn veel ergere dingen. En ik probeer te relativeren. Het komt vanzelf goed. En is het nu niet het moment, dan is het nu niet het moment. En dat komt vanzelf. Examens kunnen opnieuw en kosteloos aangevraagd worden. Maar het CBR vraagt wel aan Zeeuwen en ook aan de rest van Nederland om toch een beetje geduldig te zijn. We hebben extra capaciteit ingezet om alle uitgestelde examens in te halen. Wij doen er alles aan om die examens weg te rijden. Maar ja, het is 190.000, haal je niet zomaar in. Zeeuwse gemeenten hebben de laagste financiële reserves van Nederland. Dat zegt accountants- en adviesbureau BDO na onderzoek. Ook hebben de gemeenten hoge schulden. Er moet veel geld worden uitgegeven aan onder meer de jeugdzorg, maar tegelijkertijd is er sprake van vergrijzing. En is de grond die gemeenten in onze regio bezitten relatief weinig waard. Meubelwinkel Mores in Hulst heeft een pop-up store in een museum in Kemzeke geopend, net over de grens. Speciaal voor de Vlaamse klanten die in eigen land natuurlijk wel mogen winkelen. 80% van onze klanten wonen in Vlaanderen. Het is eigenlijk ook een beetje bedoeld als een ludieke actie naar onze Vlaamse klanten. En het is ook puur en alleen gericht op onze Vlaamse klanten. Je zou je kunnen afvragen, valt dit in de categorie slim ondernemen of de Nederlandse lockdown omzeilen? Iedereen heeft zijn eigen verantwoordelijkheid. Ja? Maar dit is een winkel van 400 vierkante meter en 40.000 meter staat in Hulst. Dus u zult begrijpen dat het hier niet de bedoeling is dat wij een winkel geëxporteerd hebben. Maar u hoopt natuurlijk wel wat te kunnen verkopen. Natuurlijk. Het zou mij een slecht ondernemer maken als ik niet klanten probeer te verleiden tot de aankoop van meubelen. Voor de rechtbank in Middelburg is 4 jaar gevangenisstraf geëist tegen een 28-jarige man die ervan verdacht wordt vorig jaar een dodelijk ongeluk te hebben veroorzaakt in Vlissingen. Daarnaast wil het Openbaar Ministerie een rijverbod van 5 jaar. Bij het ongeluk kwam een 42-jarige vrouw in een rolstoel om het leven.
Volgens het OM was de verdachte aan het straatracen met een andere auto en reed hij met snelheden van boven de 150 km per uur. Het opdoeken van jeugdbeschermingsorganisatie Intervens door de Zeeuwse gemeente roept vandaag opnieuw vragen op. In een brief die in handen is van Omroep Zeeland staat dat een andere organisatie uit Zuid-Holland Intervens misschien wel wilde overnemen. Begin december besloten de Zeeuwse gemeente Intervens op te willen heffen en de cliënten te verdelen onder 3 andere, kleinere organisaties in Zeeland. Dat zorgde voor veel onrust onder kinderen, jongeren en gezinnen. Vandaag hebben bovendien 8 Zeeuwse advocatenkantoren een brief gestuurd aan de Zeeuwse gemeente. Zij pleiten dringend voor een doorstart van de organisatie Intervens. De protestantse kerk adviseert alle kerken om te stoppen met het gebruik van blaasinstrumenten en gezang zolang de lockdown duurt. 110 kerkraden in Zeeland hebben daarover vanmorgen een brief gekregen. Het gaat dan om zingen en muziek maken tijdens opnames van digitale kerkdiensten. Het heeft onder meer in Biddinghuizen voor een uitbraak van het coronavirus gezorgd. Wij vinden het essentieel omdat je toch kaarten verkoopt, dagbladen, tijdschriften. En zeker zoals deelnemingskaartjes, beterschapskaartjes, vinden wij toch essentieel dat die ook bij ons te koop kunnen zijn. En dus moeten boekwinkels toegevoegd worden aan de lijst van essentiële winkels. Vindt ook uitgeverijconcern Audax, waar nog veel meer boekwinkels onder vallen. Ze zijn volgens hen onder meer essentieel om je te kunnen informeren. Dat begrijp ik wel, want ja, ik kom hier normaal gesproken ook wel eens om een boek te halen en zo. Maar ja, dat zou in principe kan dat nu niet, dus ja, dat is jammer. Dat kan ik me heel goed voorstellen. En zeker Rouwkaart. We moeten proberen om de winkeliers en Heinkesand open te houden. We moeten proberen om de winkels open te houden en niet te laten sluiten. Of het kabinet ook gehoor zal geven aan de oproep is nog afwachten. Voorlopig zijn de winkels alleen open als postpunt. Hij zet zich met hart en ziel in om minder valide jongeren aan het sporten te krijgen. Mark Aalders uit Wolfersdijk. Want sport kan jongeren uit een sociaal isolement halen. Sport is belangrijk voor iedereen. En dat is voor een gezond mens is dat belangrijk, maar het is voor iemand met een beperking is dat nog wel een stukje belangrijker. Mark Aalders is in samenwerking met het Provinciaal Sportorgaan Sport Zeeland een nieuw project begonnen op de Beverlanden om minder valide jongeren aan het sporten te krijgen. Het project heet Sportintro en gisteren was de kick-off. Aalders hoopt zoveel mogelijk kinderen bij een reguliere sportclub onder te brengen. Als we rolstoelbasketbal gaan geven, dan ga ik dat natuurlijk doen en dan kunnen ze daar, als ze dat willen, kunnen ze daar terecht. Maar we gaan bijvoorbeeld ook gewoon korfballen, voetballen, fitness, boogschieten. Alles komt voorbij. En ja, als er een plekje is vanuit de vereniging voor zo iemand, dan gaan wij die zoeken. Zelf heeft Aalders het syndroom van Marfan, een aandoening van het bindweefsel. Maar hij vond en vindt zijn passie in het rolstoelbasketbal en hij haalt zelfs het Nederlands team. Sport is belangrijk, juist voor mensen die minder valide zijn, zegt Aalders. Ik ben er ook heilig van overtuigd. Doordat ik nu nog sport, ondanks wat er allemaal gebeurd is, kom ik toch nog minder in het ziekenhuis, minder bij de dokter, dan wanneer ik stil zou gaan zitten. Kom op, pak die bal af dan. Pak hem af dan. Kom op. Met zijn project Sportintro voelt Aalders zich als een vis in het water. Alles wat met handicap of rolstoel of weet ik wat te maken heeft, daar voel ik me een beetje tot aangetrokken. Daar wil ik bij helpen. Mensen komen ook naar mij toe. Een paar maanden geleden kreeg ik nog een belletje van, joh luister, mijn zoon heeft een spierziekte. We zijn hier helemaal nieuw in, kan je alsjeblieft helpen? Nou ja, nu ben je dan aan het helpen met de juiste rolstoel aanvragen. Waar kunnen we subsidie voor dit, subsidie voor dat? Ik ben die jongen nu rolstoelvaardigheid aan het geven, twee keer in de week. Ja, dat is super. Hey, kom op. We begonnen de dag met een klein beetje regen of sneeuw. En op sommige plekken was het zelfs genoeg voor een heus klein sneeuwpopje. Verder bleef het de rest van de dag droog. Morgen is er veel bewolking, af en toe zon en dan wordt het 2 graden maximaal. Zaterdag volgt dan een nieuw sneeuwfront. Dan kunnen we veel meer sneeuw verwachten, maar dus ook gladheid. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele mooie donderdagavond.